Ja, ik sta hier even Nick. Nick, waar zit ze bij? De prins gaat zitten. En wat uit de Prinsengarde zit nog? Toen het ganse jaar de prins begeleiden en beveiligen. Dus dat betekent dat de prins in aantocht is. Ja. Hörst Maurice, de prins is in aantocht. Ik ga proberen om hem te pakken te krijgen. Dus is me zo druk. Ja, spannend wordt dat. Dat is natuurlijk toch altijd het moment voor alles en iedereen. Als de stadsprins van de Marotte zit er die de merde op gaat komen. De beveiligers, zogenaamd van de Prinsengarde, die zijn vooraf. Alles is veilig. Dadelijk komen misschien nog de bielemen. Stel je voor, er is een boom omgevallen over de weg hergelangen. Dan kunnen die dan in ieder geval weghalen. Maar deze jongens zijn er groots op dat ze hier voorop mogen lopen. En dan is het wachten op de prins Tom de Eerste. De zijn officiële entree gaat maken. Volgende week gaat er met zijn grote prinsenwagen door zitten trekken. Nu nog niet. En zo wie immer die van het koninklijk hoes laat even op zich wachten. En zo ook Tom, daar zet die traditie voor. En het wordt immer drukker en drukker hier op de markt. En ook deze lui blijven netjes wachten. Ook deze ken je. Om dadelijk te zwijgen op de stadsprins van de Marotte. Ja. Hoe is er dan, zie ik die jongens denken. Oeh. Ja, ze kan zien geleerd in ieder geval in het thema Dracula. Daarachter, wiet in de straat. Gaat weer gaat in beweging komen. Nog even wachten. En dan zit de kenjeroptocht van Zitter weer erop. Maar nee, voordat we de prins de merde op hebben zien komen. En daarachter zien we hem komen met zijn wagen die er traditioneel bezigheid met de kenjeroptocht. Vors Marot Harry de Eerste samen met prins Tom de Eerste. De heerser over het Marottenrijk de komende weken. Tom en Luc, daar staat nu op dit moment neven hem. Dag Tom, hoe vond je het vandaag? Ondanks het slechte weer, fantastisch groot natuurlijk. Duizenden, 10.000 langs de kant, geweldig. Wat vond je van de kenjop? Prachtig schoon verkleed hè. Wat een originaliteit ieder jaar, dat is geweldig. En dan heb ik nog één vraag. Wist je het zelf ook wel eens met de kenjop met gegangen? Uiteraard, en met basisschool op het veld hebben we hem ook vaak gewonnen hoor. Dus de best een ervaren rol in het vak. Juist. Dankjewel. We gaan nog even naar Vos Marot. Hoe vond je het vandaag? Ja, het waren een hele schone intocht. Het weer, de tijd te zitten, was landsvrienden helemaal niks. Heb je gezien. De prins is geweldig. Ze hebben goed gereageerd. Ik ben hartstikke content. Dus we kunnen tegen de Luie Limburg zeggen dat we trots kunnen zijn op ons City, kenjop. Ze kunnen hartstikke groot zijn, want wie hier als de lava levend zit, is het kansneurig is. Maar ik ben echt helemaal kapot ervan. Dankjewel.